We hebben dwaande maar jaringen onderzoek. En dat betekent dat wij boorkernen uit het eikenhout hellen. Om daarmee de ouderdom van die constructie te achterhellen. Dat doen we met een holle boor. Een hele lange holle boor. En daarmee boren we een kern uit het hout. Dus dat hellen we er in feite uit. En die kern die kunnen ze analyseren bij het laboratorium in Duitsland. En die kunnen zeggen van uit welk jaar het zo'n BM kapt is. En zo binnen er juster en joert meerdere boringsdienen. Het onderzoek wordt dus serieus ongepakt. De documents binnen het zelfs voor op cursus West, bij de Rijksdienst voor Cultureel Erfgoed in Amersfoort. Alles maar één doel, meer te weten komen van de geschiedenis van Dokkum van voor de 16e eeuw. Eigenlijk zie wij om de oudste gebouwen van Dokkum. En eigenlijk nog van Vaderwaalse Furie van 1522. Toen is Dokkum plunderen en plotbaand door de Spaanse troepen. Waalse huurlingen winnen dat. En wij zien eigenlijk naar stenen gebouwen die van die periode binnen. De uitkomsten van het onderzoek zullen gepubliceerd worden in een uitgifte van Historia Documentis over de bouwhistorie van Dokkum.